Samen zijn we sterk, eendracht maakt machtig. Voor elkaar, want dat zijn wij. Mensen, dit is toch zo prachtig. Nederland, oh Nederland, wij vragen weer om meer poen. Wij houden van Oranje, om zijn welvaart en vooral de poen. Straks als de oppositie de autonomievlag weer hijst, dan laten wij als MFK-gezin zien dat we nog een kolonie zijn. Nederland, oh Nederland, leen ons nu nog heel veel poen voor onze investeringen, want wij kunnen het zelf niet doen. Eendracht maakt zeker sterk. Het statuut stelt nu geen zak meer voor. Verantwoordelijkheid eist heel veel werk. Laat het over aan mama Nederland. Nederland, oh Nederland, jij hebt nog steeds heel veel poen verkregen van ons slavenwerk, die wij gratis en onder dwang bleken te doen. Ons motto is veel reizen, wij zijn de moderne bombas. De rest van het volk hongert uit, de poen is voor ons eigen dis. Nederland, oh moedertje Nederland, ons eiland is een kampioen. In jou het geld afhandig te maken voor ons gewin en eigen roem. Nou, wat kan ons nou het volk wat schelen? Ze blijven toch op hun lauweren zitten. Veel te warm, joh. Laat liever iemand anders het werk doen. We kunnen weer eens een attract opleggen bij een chino. Ogami, basta trabaho kaba. Mita hopi kansa. Bosna no te weta kong mita soda.